het schooljaar is eigenlijk weer een beetje begonnen. De colleges gaan weer beginnen. En we hebben niet echt een back-to-school week op FEM, maar we willen wel nog een paar video's maken die een beetje met onderwerp te maken hebben. En toen dacht ik van, nou, misschien is het wel leuk om wat tips te geven voor mensen die net gaan studeren, die net van de middelbare school af zijn en die zeg maar nu aan de volgende stap gaan beginnen. En daar weet ik natuurlijk wel het een en ander vanaf, aangezien ik zelf ook studeer. Dus ik dacht, ik ga gewoon een video maken met tips voor nieuwe studenten en kijk mee om te horen wat ik te vertellen heb. Als je net begint met studeren of je gaat net naar de hogeschool of wat dan ook, dat is gewoon een nieuwe fase. Het is een nieuwe stap in je leven en dat is natuurlijk super leuk, want je hebt ineens veel meer vrijheid en je wordt ineens een stuk volwassener. Maar aan de andere kant is het misschien ook wel een beetje eng. En ik weet ook wel dat ik het eerste jaar echt zoiets had van, jeetje, wat gebeurt er allemaal? Er verandert zo ontzettend veel. En daardoor ga je natuurlijk ook heel veel leuke dingen doen. Je gaat ineens misschien veel meer uit, je gaat bij een studentenvereniging, wat dan ook. En dat hoort er natuurlijk allemaal bij en dat moet je ook vooral doen, want dat hoort er natuurlijk gewoon bij als je student bent. Maar mijn eerste tip is dan ook om ervoor te zorgen dat je wel naar al je colleges gaat. En ik heb het zelfs in mijn studietips video verteld. Ik vertel het nu weer. Want je hebt dan ineens zoveel vrijheid. En dan denk je van, nou, ik kan het ene college wel missen. Maar wat gewoon zo is, als je bij de colleges bent, dan krijg je gewoon alle stof mee die je zou moeten weten. De kans is groot dat je niet eens meer een boek open hoeft te slaan om een tentamen te halen. Dus dat, ja, die paar uurtjes die je dan bij college moet gaan zitten, die spaar je weer uit, zeg maar, aan studeren. En je weet gewoon dan wat belangrijk is. En echt, ga naar alle colleges. Als je nog meer studietips, zeg maar, wil voor hoe je moet studeren. Dingen die handig zijn bij het studeren. Kijk dan zeker eventjes die video terug. Ik zal hem hieronder nog eventjes linken, zodat je hem makkelijk terug kunt vinden. Maar daarin vind je nog veel meer van dat soort tips. Volgens mij zijn nu in de meeste steden van die introductieweken geweest. En dan ga je een beetje de stad rond. En dan krijg je een beetje informatie over de universiteit of de hogeschool. Je leert heel erg veel mensen kennen. En dat is leuk. Want vaak zijn dat mensen die niet exact dezelfde studie doen. En die je misschien daarna ook niet zo snel meer tegenkomt bij je studie. Maar het is wel heel erg leuk om met die mensen een beetje contact te proberen te onderhouden. Op die manier, ja, krijg je een breder netwerk met leuke vrienden die uit allerlei hoeken van de stad komen. En eigenlijk allerlei verschillende achtergronden hebben. Dus dat is extra leuk. En ook als je bijvoorbeeld bij een studentenvereniging gaat, vergeet niet je medestudenten van een studie. Dat is heel erg makkelijk. Ik heb zelf ook bij een studentenvereniging gezeten. En dan is het heel erg makkelijk om je alleen maar daarop te focussen. Maar het is nog wel heel erg handig om ook binnen je studie, bij je werkgroepen en zo nog wel wat leuke vrienden te hebben, waar je ook tijdens de colleges heel veel lol mee kunt hebben. Een andere tip die ik jullie wil geven is om ervoor te zorgen dat je zoveel mogelijk vakken van het eerste jaar haalt. En op zich is het op de universiteit is het niet zo erg als je een vak niet haalt. Dan kun je het een half jaar later of misschien een jaar later opnieuw doen. Maar bij heel veel studies is het wel zo dat als je te veel vakken van het eerste jaar niet haalt, dat je dan je tweede jaar niet mag doen. Dus ja, dan kan je gewoon best wel veel studievertraging oplopen. Dus probeer gewoon zoveel mogelijk punten meteen in één jaar binnen te halen. Ik weet ook dat studies tegenwoordig ook wat strenger zijn om ervoor te zorgen dat studenten zo snel mogelijk doorstromen, maar echt, doe het. Houd je eraan. Er zijn ontzettend veel studies om te kiezen en het is daardoor ook heel erg lastig om de goede keuze te maken. Mocht je tijdens het jaar erachter komen dat je denkt van, nee, dit is toch niet voor mij, geef dan niet op. Ga door, maak het jaar af, zorg dat je de vakken haalt, want als je een andere studie gaat doen, kun je waarschijnlijk het merendeel van je vakken gebruiken als keuzeruimte. Ik heb dat bijvoorbeeld gedaan toen ik Engels had gestudeerd en dat bleek het toch niet voor mij te zijn. Toen kon ik best wel veel van die vakken meenemen, waardoor ik eigenlijk vrijwel moeiteloos kon ik gewoon, hup, aan een andere studie beginnen en heb ik nauwelijks vertraging daardoor opgelopen. Dus dat is een tip die denk ik nog heel veel mensen van pas zal komen. Het is niet erg als je opeens denkt van, oh, wat heb ik gedaan, dit is het niet voor mij. Maar ga er wel zo slim mogelijk mee om. De laatste tip in deze video is, wees niet bang om docenten om hulp te vragen. En als je ineens op de universiteit belandt, dan is het allemaal een stuk serieuzer en je moet alles op dat moment doen. En dan denk je van, oh jee, gaat me dit wel lukken? En het gebeurt soms zelfs dat je gewoon het even niet meer ziet zitten. Of dat je denkt van, hoe moet ik dit nou weer aanpakken? En dat is het moment waarop je gewoon naar de docent moet toegaan en zeggen van, joh, ik weet niet wat ik hiermee aan moet. En docenten die lijken heel vaak heel erg afstandelijk, zeker op de universiteit. Maar uiteindelijk zijn ze er om je te helpen. En ze willen ook dat je het vak gaat halen, uiteraard. Dus er is helemaal niks mee om gewoon naar een docent toe te gaan en te zeggen van, ik heb geen idee waar ik mee bezig ben of hoe ik dit moet doen. En ze zullen je absoluut, zeker zullen ze je helpen. Daarnaast, heel veel universiteiten en hogescholen die bieden allerlei cursussen aan om ervoor te zorgen dat je studietijd zo soepel mogelijk verloopt. Dus ze hebben bijvoorbeeld training in hoe
je zo effectief mogelijk kunt studeren, hoe je om moet gaan met studiestress. Als je een verkeerde studiekeuze hebt gemaakt, zijn er trainingen die je helpen om wel een goede keuze te maken. En maak daar gebruik van. Het is heel erg normaal om heel erg onzeker te zijn als je net gaat studeren. Maar er zijn echt heel veel hulpmiddelen beschikbaar die je er zo goed mogelijk doorheen helpen. Bovendien, studeren is hartstikke leuk. Echt, nou ja, het studeren zelf misschien af en toe minder. Maar gewoon je studietijd is gewoon leuk. En vergeet niet te studeren, maar heb ook heel erg veel lol. Want dat is natuurlijk ook bijna het belangrijkste. Nou, ik hoop dat ik jullie met deze video een klein beetje heb kunnen helpen. Ik wens jullie heel erg veel succes met het nieuwe schooljaar, met het nieuwe collegejaar. En tot de volgende keer. Doei! Ik ben laten zien hoe je deze back to school make-up look kunt maken. Een hele simpele make-up look met maar een aantal dingetjes die je daarvoor nodig hebt.